Wie dit er net wist, dan wie ik denk ik net slagen. Nee. De 16-jarige Diede Hoekstra is met dank aan het stationnetje in Hurdegriep slagen voor zijn middelbare schoolexamen. Het stationnetje begeleidt intussen tientallen jongeren die het net voortendaliks haar een plakje vinden kennen in deze maatschappij. Ik denk dat dit een plak is waar ze zichzelf wezen kennen, waar ze zich altijd welkom vielen. En wat we van een prutte jongeren waarom krijgen is dat ze zich hier echt thuis vielen. Dus het is een plak waar ze aan hun doelen werken kennen, dat is het voornaamste. De doelen die binnen 4 sporen. Sporen bij een werk, sporen bij een squallen, sporen bij een persoonlijke ontwikkeling. Nou, die is heel erg breed. En sinds vorig jaar, of het jaar ervoor eigenlijk al, Expo Sport en Gezondheid. Het stationnetje is toch haar een sociale werk nomineren voor het appeltje van Oranje. Jongeren komen dus graag bij de verschillende locaties van de stichting. Ek Diede is er tieren oer te spreken. Ik vind je gewoon een plak werk me thuis veel, wat ze krijgt ik al zei. En ik kom hier eigenlijk wanneer ik gewoon 10 uur ga. Diede had mij dank aan zijn eigen inzet en het stationnetje zijn diploma dus behelje kennen. Iets werd hij een aantal jaren lien net ontdenken zo. De motivatie die ze die houden, dat is wel echt het grootste punt wat ze hier doen. Want er wordt ik zijn van ja, dat is net voor u, maar dat is gewoon voor jezelf. En dat is uiteindelijk wel het knooppunt, het keerpunt west bij mij waarvan ik het lucht zeg. En dacht van nou ga ik ervoor. Ik met een leuke meesting waarvan ik hier hulp aan heb. Ik denk dat het stationnetje speciaal is omdat we doen wat we zeggen. Dat we jongeren nooit los laten zullen. Dus dat we alles op alles zetten om jongeren hun doel behelpen te laten. En dat we zo onze afspraken met de jongeren houden. Dat zij echt in de leiding binnen, zeg maar. En hun leven, hun eigen regie op hun leven pakken kennen. Zo'n 1 januari binnen er ex-stationnetjes in Serhuisterveen, Burgum en de Westereen.